Ik heb nog een Giant Revive LX staan zonder motor. En ik heb hier nog een motor liggen. 750 watt, 48 volt. Ik heb een 48 volt accu. En ja, er zat van alles bij de motor. Display, duimgas, remhendels. Voordat ik hem onder de fiets bouw, gaan we eerst eventjes checken natuurlijk of het spulletje nog wel werkt. Want het ligt hier al 2 jaar. Even kijken. Stroom erop. Display. Oké. Duimgas. Oké. Dat draait. Even iets harder zetten. Oké, deze is ingesteld op 9 standen. Hoe hard gaat hij dan? We weten nu dat hij het doet, dus ik kan de boel gaan onderbouwen onder de Giant Revive. Dus daar gaan we mee verder. Nou, dan gaan we nu proberen de trappas eruit te krijgen. De linkerkant, dan kun je normaal, zeg maar linksom, is losdraaien, lefty-loosey. Dus daar beginnen we mee. En de rechterkant, die is net andersom. En je hebt speciaal gereedschap nodig. Zorg dat die goed erin blijft zitten. Ook als je kracht moet zetten. Even zo. Oeh. Die zit goed vast. Dan gaan we het even anders doen. Doe hem er zo in. En dan heb ik hier een boutje gemaakt. Die draai ik in de trappas. Zo. Op deze manier kan hij er niet uit vloepen of scheef trekken. Dan heb je wel een flinke moersleutel ervoor nodig. Yes, dat is hem. En dit is 24. Dus die gaan we even een tik verkopen. En daar is die. Nou, dan kun je deze losmaken. Zo. Hupsakee. En dan kun je nu met de hand deze er zo uitdraaien. Allereerst de andere kant ook even losmaken. Op dezelfde manier, maar dan moet je rechtsom slaan om hem los te krijgen. Dan doen we hetzelfde in de as. Zo, die zit er mooi een eind in. Dan deze goed uitlijnen. Ja, die zit er ook goed in. Een ringetje. Een moertje erop. Zo, dan 24. En die moet dus rechtsom om los te gaan. Gaat die? Ja.
En daar is die al. Ja. Nou, nu hebben we in ieder geval het gat vrij waar de bevangmotor doorheen moet. Even kijken of deze kap erop kan blijven zitten, of dat die weg moet. Ik heb het gecontroleerd en dit moet verdwijnen. Even kijken of het zo lukt. Ja, dat is één. Nee, die gaat niet. Dus die is los, maar die niet. Even de slagschroeven erbij pakken. Past goed, geloof ik. Oren dicht. Ja, dat was hem al. Zo. Toedeledokie. Oké. Dat gaat vrij makkelijk. Er zit een beetje speling op, maar mogelijk dat die speling weg is als we deze hebben gemonteerd. Nou, het kostte even wat overredingskracht, maar uiteindelijk heb ik links en rechts een klein stukje blik ertussen weten te krijgen. En zit nu deze ring erop die de beugel vasthoudt. Deze, heel voorzichtig heb ik de schroefjes erin weten te krijgen, de boutjes, zodat ze niet dol gingen draaien, maar echt goed grip pakten. Dat is ook gelukt. Ja, en die motor zit nu echt als een huis, geen enkele beweging. En ja, dat betekent dat we verder kunnen gaan. De bekabeling zal anders moeten, want de Enviolo versnellingsnaaf die kent een dubbele versnellingskabel. En dat moet allemaal het liefst natuurlijk door het frame heen. Maar het moet allemaal heel soepel lopen, anders schakelt de Enviolo versnellingsnaaf niet fijn. Dus we moeten even kijken naar de ideale route. Maar dat is voor morgen. Het is de volgende dag. En dit is dus het wiel wat er achter ingebouwd moet worden. Het is trouwens een Nuvinci N380. Dus niet de 360, maar de 380. Dus die komt in de plaats van dit wiel. Het achterwiel is eruit. En nu moet deze erop. Maar ja, ik zit even met het volgende. Een normaal achterwiel. Die as die heeft altijd vlakke kantjes. En dat heeft de Enviolo as ook. Maar normaal gesproken zorg je er altijd voor met zo'n borgring met haakjes. Dat is een soort anti-torsie ring. Dan zorg je ervoor dat de as niet meer kan bewegen in de ashouder. Maar deze, die passen er niet omheen. Dus ja, gaat gewoon niet. Dus ik moet even kijken of ik die misschien kwijt ben geraakt of zo. Dat ze nog ergens liggen in de doos met alle bekabeling die hierbij hoort. Dus ik ga even zoeken. Ik ben gaan zoeken naar die speciale borgringen voor de Enviolo en ik kan ze niet meer vinden. Dus ik heb ze moeten bestellen. 2,50 per stuk. Nou ja, daar valt overheen te komen. Maar dan moet ik nu wel even wachten. Wat we wel alvast konden doen is de versnellingskabels.
En dat zijn er dus 2. Hier zie je de grip shift van de Enviolo. En er lopen dus 2 kabels uit. Ze hangen nu nog wat ruim. En ze gaan zo hier onder het frame in. En dan gaan ze daar een holle buis in. En er is echt ruimte zat. Dat is heel mooi. De ketting gaat daar ook doorheen. En misschien goed om te weten. De ketting en de versnellingskabels worden gescheiden door een kunststof buis. Deze die kun je er zo uittrekken. En dan kun je zo helemaal er doorheen kijken. Tot helemaal aan het eind, daar zie je het tandwiel zitten. Dus die 2 kabels die liggen eigenlijk een beetje op de bodem. En daarboven, daar schuif je dus zo die huls in. Zo. En daar gaat dan de ketting doorheen. En op die manier zitten ze elkaar niet in de weg. En zijn de versnellingskabels ook een beetje beveiligd tegen het slijtende effect van een ketting. Dus die kabels die zitten op hun plek. En nu dus even wachten op de borgmoeren van de Enviolo naaf. Dan kan het wiel er ook in. Het viel niet mee, maar het achterwiel zit erin. En nu heb ik de ketting erop gezet. En ik had de video gezien dat als je een smal tandwiel hebt of een breed tandwiel, je kunt altijd een brede ketting toepassen. Ja, dat klopt wel. Maar niet als je heel weinig ruimte hebt, want bij de Enviolo neemt dit mechanisme wat ruimte in beslag. En wat ik nu zie is dat de pinnetjes hier het schakelmechanisme raken. Dus de ketting kan niet vrij bewegen. Hij raakt heel iets het versnellingsmechanisme. Ja, en dat gaat geheid voor problemen zorgen. Dus ja, bij een Enviolo, in ieder geval deze, de N380, dat kan helemaal geen brede ketting. Met een oude ketting, die wel smal is, heb ik toch even een kleine mock-up gedaan om te kijken of het een beetje functioneert met een smalle ketting. Dus ik heb tijdelijk de accu aangesloten met het display en het duimgas. Stand 9. Oké, en even zien. Zo. Dat gaat best hard, geloof ik. Daar gaat hij.
Zo hé. Nou, ik ben heel benieuwd hoe dat fietst. Dus verder met afwerken van bekabeling en accu. En er moet natuurlijk een nieuwe ketting op. En het voorwiel is nog zo'n spaakwiel, dat past er niet echt bij. Gaan we ook vervangen. Maar dat is allemaal voor een volgende aflevering. En dan gaan we ook eens een proefritje maken.